Wie bedoel je dan? Oh, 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 oh. Oh ja, oh ja. Ik wist het niet al, schat. Jullie zijn te snel, man. Ja. Jullie zijn te snel. Danny. Big up Danny in Roep deze man voor me. Maar Echte Modoma. kijk eens als we naar voren komen. Deze man is de best geklede man van 2026. Kom. Luister. Hij hoeft geen merk je hoeft geen merk te dragen om goed eruit te zien. Sadagrong, daar loopt te zien. Zie je dat? Hij is altijd perfect gekleed, deze man. Hij is Danny. En deze pokoe, hij houdt verschrikkelijk van deze pokoe. Ombali en Jimmy. Ombali en Jimmy. Anaye. Why Malibaya, no? En deze pokoe is van deze man. Je mag het weten, is van hem. Rit op Amsterdam. Nonsens was het. Rit op, iedereen.
Ladies, luister goed dan. Al die zelfstandige dames die hier zijn, die dames die van zichzelf houden, ja. Je houdt toch van jezelf? Ja. Je houdt toch van jezelf? Je bent toch trots op jezelf? Maakt niet uit wie je bent. Bruin, zwart, groen, geel, maakt niet uit. We zijn allemaal mensen. Je bent niet beter dan een ander. Je kan mooier zijn dan een ander, maar je bent niet beter. We hebben zelf dat bloed in ons lichaam. Ja? Oh, ze zegt, ik heb groene bloed in mijn lichaam. Dus zij is anders. Oké, maar luister. Als je weet dat je van jezelf houdt, je bent trots dat je een mens bent, je bent trots dat je een vrouw bent, je bent trots dat je een echte man bent, ga je deze pokoe samen met mij zingen. Laat je horen. 1, 2, ayo! Zomaar liefde, now you are one day, and you are one day, and you are one day. Say it, Baba. Luister dan. Ik kom hier achter even. Luister. Ik zie ook allemaal mooie dames hier. Ja toch, en trotse heren. En big up alle de pakkie man in een olo. Ja. Big up alle de man bisiki ietsje. Big up alle de man op de resta. Pakkie big up. Ladies. Oh, Ali. Hallo. Long time no see you. Al die zelfstandige dames. Alle trotse Surinaamse dames. Alle trotse blaga oma. Jullie zijn allemaal mooi van binnen en mooi van buiten, toch? Oké, dan gaan we een wedstrijdje houden. We gaan nu kijken wie gaat winnen. Die dames hier en die dames daar. Ja? Dames daar, zijn jullie ready? Dames hier, zijn jullie ready? Oké, we gaan hier eerst beginnen, ja. Zomaar wat liefde. Kijk. En dan you are. Now you are one, and now you are one girl. Say de mama ba. Oh na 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 nigga ba. The sun was in the day. Jawel, oké. Hush. Leider, even die leider. De dames van Bakasee ook maar. Ik noem ze altijd die dames van de VIP. Zolang ik bij Lasman ben komen spelen, is hier VIP voor me. Kijk, je ziet die twee broers van me daar, ze houden van VIP toch? Zie je ietsje? Oké, en dan gaan we naar die dames hiervoor, hè? Ursie, jij bent die aanvoerder hier, Ursie. Deze dame is die spits en die dame daar, Messi, is Messi. Vrouwelijke Messi. Oké. En ik zie heel veel mensen daarachter. Al die trotse dames daar. Maakt niet uit wie je bent. Ik hou van jullie allemaal. We gaan het zingen. One love. Ja. Luister dan.
Ze zijn 1-0 voor. Die dames en de VIP zijn 1-0 voor. Ja, oké. 1, 2. Sumawanide. Wacht even, Zak. Percy, goed luisteren. Het is nu 1-1, want ik heb alleen deze dames gehoord. Het is nu 1-1. Ja toch, want jullie zeggen, het is nog steeds 1-1 hoor mensen. Ik heb alleen die dames achterin. Hallo. Even uit van de borst. Ja. We gaan het is nu 1-1. Blessuretijd, nog 3 minuten, dan blijkbaar. Ja, we gaan het doen toch? Ayo. Sumawanide. Okay. Oh no. Luister die jongens. Wie heeft gewonnen? Die dames voor en hier of die dames achter? Ik heb jullie niet zo goed gehoord. Jullie moeten luider schreeuwen. Hebben jullie gewonnen? Of hebben die dames van de VIP? Hey. Nog een keertje. Ik ga daar beginnen. Dames van de VIP, hebben jullie gewonnen? Dames hier voren, hebben jullie gewonnen? Oké, luister dan. Oké, het is nog steeds gelijkspel. We gaan penalty schieten. Penalty. En de penalty gaat zo. We gaan het gezamenlijk doen. Iedereen. 1, 2, laat je horen. Sumawanide. Now you are one day. And now you are one day. And now you are one day. Say de mama.